Prins Eugenius van Zweden bleef midden in de kamer stilstaan. Luister, zei hij. Door de eiken van Oak Hill en de dennen van het park van Val de Marshoeden, verder dan de zeearm die het land tot het Nibroplan in het hartje van Stockholm binnendringt, bracht de wind een teer, droefgeestige weeklaag mee. Het was niet het sombere geloei van de sirenes van de stoomboten, die uit zee naar de havenkoers zetten, nog de onbestemde kreten van de meeuwen. Het was een vrouwelijke stem, met een afwezige, klaaglijke klank. Het zijn de paarden van Tivoli, het Lunapark dat voor skansen staat, zei prins Eugenius zacht. We liepen op de grote ramen toe, die op het park uitzien, en drukten het voorhoofd tegen de ruiten, die licht beslagen waren door de blauwe, uit zee opstijgende nevel. Langs het pad, dat de glooiing van de heuvel volgt, daalden, strompelend, drie witte paarden, gevolgd door een in het geel gekleed meisje. Ze gingen een hek door en kwamen op een kort strand, vol kotters, kleine sloepen en rood en wit geverfde vissersboten. Het was een heldere septemberdag, van een bijna voorjaarsachtige zachtheid. De herfst bruinde reeds de oude bomen van Oak Hill. In de zeearm, waarboven het voorgebergte uitsteekt, waar de villa Val de Marshoeden, verblijfplaats van prins Eugenius, broer van koning Gustaf van Zweden, gebouwd is, voeren grote grijze stoomboten voorbij, met geweldige grote Zweedse vlaggen, een geel kruis in een blauw veld op de zijkanten geschilderd. Zwermen meeuwen stoten klaaglijke kreten uit, lijkend op het schreien van een kind. Beneden, langs de kade van het Nibroplan en strandwijken, dobberden witte stoomboten, die heen en weer varen tussen Stockholm en het archipel, met zoet klinkende namen van landen en eilanden. Achter het arsenaal verhief zich een blauwe rookwolk, die telkens door de vlucht van een meeuw als door een witte bliksemschicht doorsneden werd. Met de wind mee kwamen de klanken van de orkestjes van Belmansroe en Hasselbakken en het geschreeuw van een menigte zeelieden, soldaten, meisjes en kinderen die zich verdrongen rondom de acrobaten, goochelaars en rondtrekkende muzikanten die de hele dag voor de ingang van skansen staan. Prins Eugenius volgde de paarden met aandachtige en welwillende blikken, terwijl hij zijn ogen onder de heldere oogleden, waardoor fijne groene aardjes liepen, half sloot. Zo van opzij gezien, tegen het wegkwijnende licht van de ondergaande zon, liet zijn roze kleurig gezicht, met de enigszins opgezette gulzige lippen, waaraan de witte snor iets bijna kinderlijks lieflijks gaf, de haviksneus, het hoge voorhoofd met wit krulhaar omkranst, dat in de war zat als bij een kind dat juist wakker wordt, op de medaille met de afbeelding van de Bernadotte. Van de gehele Zweedse koninklijke familie is prins Eugenius degene die het meest op de Napoleontische maarschalk, de stichter van de Zweedse dynastie, lijkt. En dat scherpe, snijdende en bijna harde profiel vormt een eigenaardig contrast met de zachtheid van zijn blik, de fijnheid en de sierlijkheid van zijn manier van spreken en glimlachen, de manier waarop hij zijn mooie, blanke handen beweegt, de handen van de Bernadotte, met de bleke, dunne vingers. Enige dagen tevoren was ik in een winkel in Stockholm het borduurwerk gaan bekijken, dat koning Gustaf V op de lange winteravonden in het door Le Tessin ontworpen koninklijk paleis en tijdens de heldere zomernachten in het kasteel Drottingholm, omringd door zijn huisvrienden en door de hofdignatarissen, met wie hij het vertrouwelijkst omgaat, met een sierlijkheid, een fijnheid van tekening en van steek vervaardigt, die aan de antieke Venetiaanse, Vlaamse en Franse kunst doet denken. Prins Eugenius borduurt niet. Hij schildert. In de manier waarop hij zich kleedt, herkent men de vlotheid en de ongedwongenheid van het Montmartre van 50 jaar geleden, toen prins Eugenius en Montmartre jong waren. Hij droeg een zware, hoog dichtgeknoopte, tabakskleurige jas van Harris Tweed, van een ouderwetse snit. Een als een haarvlecht in elkaar gedraaide tricot... Een als een haarvlecht in elkaar gedraaide tricotdas gaf aan het bleekblauwe, enigszins verschoten overhemd met witte strepen een diepere blauwe schijn. Iedere dag op dit uur gaan de paarden naar zee, zei prins Eugenius zacht. In het roze en blauwe licht van de zonsondergang hadden de drie paarden, gevolgd door het in het geel geklede meisje, iets droefs,
en iets heel moois. Terwijl het water tot aan hun knieën reikte, bewogen ze het hoofd heen en weer, schudden hun manen aan de lange boogvormige hals en hinnikten. Het was zonsondergang. Maandenlang had ik de zon niet meer zien ondergaan. Na de lange zomer van het noorden, na die eindeloze ononderbroken dag zonder zonsop- en zonsondergang, begon het eindelijk schemerig te worden in de lucht boven de bossen, de zee en boven de daken van de stad. En iets als een schaduw, misschien was het alleen maar de weerkaatsing van een schaduw, de schaduw van een schaduw, verdichtte zich in het oosten. Het werd langzamerhand nacht, een vriendelijke, zachte nacht. In het westen stond de lucht in brand boven de bossen en de meren, die in het vuur van de ondergaande zon verschrompelde, als een eikenblad in het trage vuur van de herfst.